En we zien al langer dat Borselen en de Sloehaven dat het allemaal heel moeilijk zou passen. Maar dat ook Rotterdam afgevallen is en dat wij hier in Zeeland toch overgebleven zijn, dat is niet leuk. De kerncentrales. Er zijn nog 2 locaties over. Paulinapolder in Zeeuws-Vlaanderen en de Groningse Eemshaven. Borselen valt af, evenals de Maasvlakte bij Rotterdam. Ivo Haartsen, die woont en werkt in de Paulinapolder, is er niet gerust op. De gemeente Hoogland en de provincie Groningen roepen al veel langer, wij willen die kerncentrale niet hier. Ook politiek zijn er al verschillende zaken over aangenomen en moties over aangenomen. Geen kernenergie, geen kerncentrale in de Eemshaven. Dus dan blijft alleen maar hier blijft het over. Maar ik denk dat dat voor jou heel veel impact is, want we kijken hier op jouw bedrijf. Dat klopt, wij wonen daarachter. Wij hebben hier onze landerij, onze boerderij. En als deze plannen doorgaan, dan moeten we weg. Ja. Ja, dat is nogal wat, want dat betekent een streep door de toekomst hier. Klopt. En met die onzekerheid zitten we nu al 2 jaar. En dit verhaal helpt er niet aan. En de onzekerheid wordt nu groter. Want nu moeten er dus politieke keuzes gemaakt worden. En gaat er helemaal de streep door de Paulinapolder of gaan ze zaken veranderen? Net als extra datacentra hier voor het stroomgebruik. We weten het allemaal niet. Of de stroom aan België verkopen. Als de kerncentrales in Zeeuws-Vlaanderen komen, heeft dat grote gevolgen voor Ivo en zijn gezin. Dan moeten wij verhuizen. Dan wordt onze boerderij afgebroken. Waar we al 20 jaar werken. Ik dan. En waar mijn schoonouders nog veel langer bezig zijn. Het is een familiebedrijf. En dat moet dan stoppen. En dan moeten we maar zien waar we terechtkomen en hoe we terechtkomen. Ik ben 43, ik was nog niet van plan om met pensioen te gaan. Nee. Maar dat doet wel wat met jouw gezin. Het heeft altijd impact. Hè? Dus vanmorgen lazen we de krant. Ik heb nog de papieren versie, dus dan laat ik het aan de kinderen lezen van 12 en 10. En voor hun is het ook allemaal heel lastig. Het liefst blijft hij op zijn vertrouwde stekje zitten. Dat zou het makkelijkste zijn. Hè? We zijn de bedrijven al langer aan het uitbouwen en aan het optimaliseren. Hier kennen we de grond. Ik heb hier zoet water. Dus dat is tegenwoordig met die droogte is dat allemaal heel belangrijk. En waar we terechtkomen als we een plek hier in de buurt hebben of in Zeeland, dat weten we ook allemaal niet. Dat geeft heel veel onzekerheid. Maar waar wij nu heel erg benieuwd naar zijn is, wat gaat provincie Zeeland over dit nieuws zeggen? Ja. Want eigenlijk waren die heel positief en zeker ook uit de uitspraken van meneer Hugo de Jonge. Laat maar komen dat spul en we moeten meer Zeeuwen hier hebben. Hij is duidelijk voorstander. Ja. Wat zou jij nu het liefste willen? Nou ja, ik kan ook niet alles dwingen, maar voor mij duidelijkheid, dat zeggen we al vaker, dat zou het makkelijkste zijn. Dus de politiek moet gewoon keuzes maken. Over een paar weken is er weer een debat in de Tweede Kamer en dan gaan we zien wat daar weer uit rolt. Maar TenneT bedenkt ook van alles. Maar op dit moment staan die rapporten ook weer niet online. De zaken waar dit nu naar buiten sijpelt, dat zijn inderdaad van lekken naar de krant toe. Maar eigenlijk weten we nog niks.